gefrommel. Ik heb nooit stilgestaan. Ik was altijd maar weer met het volgende bezig. En ik heb ook nooit kunnen om een lauweren kunnen rusten. Dat wil ik ook niet. En vaak heb ik misschien dingen of mensen tekort gedaan om door te gauw aan voorbij te gaan. Omdat ik dan weer met het volgende bezig was. Nou, ik ben er klaar voor. Drievoudig wereldkampioen, bijna 50 jaar docent en al meer dan een halve eeuw op de bok bij toporkesten over de hele wereld. Jan Kober uit Thorn, dirigent, klarinetist en muziekdocent. Jan groeide op bij de Koninklijke Harmonie in Thorn, de Bokken, waar hij ook nu de baton zwaait. En ook leidt hij Harmonieorkest Sint-Cecile uit IJsden al 25 jaar. En is hij sinds 2 jaar chef-dirigent van de Banda Sinfónica Municipal de Madrid, het beroepsharmonieorkest van de Spaanse hoofdstad. Kober, altijd onderweg en dus weinig thuis. Maar nu, op zijn 70ste, staat hij voor een paar belangrijke keuzes. Oh ja. Dus er zit wel een herkenbare puntje in, hè? In de manier van dirigeren, in de benadering. Oh, die heb ik nooit gezien, deze opname. De Roemeense Rhapsodie van Enescu. De symfonieorkest had een plan waarin ze jonge dirigenten selecteerden en lieten deelnemen met de symfonieorkesten in projecten. En dat is die periode geweest. Ja, ik was toen al docent in Maastricht. Dat was in 1974 ben ik docent geworden. En dan zie je zich aan de uitdrukking dat er ook wel een bepaalde dwingende kracht van uitgaat. Maar ik zat op dat moment in een... Ja, toen al in de spagaat. Wat ga ik doen met mijn klarinet spelen of dirigeren? En dat vond ik heel lastig, want ik hield ook van die klarinet. De laatste maanden zochten ze mij slepen met partituren en met mijn kleding en dat voelden ze me niks. En toen hebben ze voor mij aangeschaft, zo'n geweldige kist. En daar zit in. Dat zit altijd mijn kostuum in. Dat hing altijd klaar, gestreken en alles. Mijn partituren zitten altijd in de vakken. Als er iets speciaals is, dan zit je die bovenin, meestal de lectuur of de post. En mijn schoenen zitten normaal gesproken in de onderste. En die heb ik al droed gepakt. En ja, dan hebben ze nog een spiegeltje gemaakt.
En eventueel, als je dat wilt, kan ze dus ook nog dit hanteren om alles op te zetten. De banda vult zich het elite-orkest van Spanje. Met betrekking tot de professionele symfonische blaasorkesten. En er zijn er 28 in Spanje. Er zijn er vooral professionele. Hè? En de hoofdstad moet natuurlijk het prestige hebben. En dat vullen de muzikanten goed, dat stralen ze ook uit. En daarom zijn alle voorwaarden buiten het muzikale zijn ontzettend goed geregeld voor hen. Ze werden soms wel erg in de watten gelachen. Niet dat ze er misbruik van maken, maar ze weten dat ze daar ook nog moeten presteren. De spiegel heeft altijd verschillende functies. Maar ik ben er niet altijd even gelukkig met een spiegel. Oh, wat heb je mooie schoenen aan zo. En dan. Oh, Is er zie. fantastisch. Ik vertel even de groeten van het publiek. Ja, dat is goed. En als ik jouw naam noem, dan kom je naar de ja? Succes. Ja, gracias. Nou, ik denk dat wij qua karakter, dus dan spreek ik over de Spanjaarden en de Limburgers, toch veel gemeen hebben. En het heeft niet aan Alva gelegen of aan de 80-jarige oorlog. Maar er zijn inderdaad karaktertrekken. Het is een stuk temperament. Het is ook het warme gevoel. En in de muziek komt je het wel beide toe een synthese van die twee elementen. En het zijn toevallig ook nog elementen en aspecten die niet alleen in mijzelf zitten, maar die ik ook geer met één verbind, door middel van de muziek. De kunstvorm blaasmuziek is altijd een subcultuur in Nederland geweest. En in Spanje is dat veel meer een hoofdcultuur. Dat heeft ook weer een achtergrond, want generaal Franco heeft in zijn tijd de cultuur op een hoog niveau van symfonieorkesten eigenlijk verboden of geniveleerd. En het gebracht naar het volk hier. En dat worden dus de harmonieorkesten. Iedere muzikant is in dienst van de gemeente, is ambtenaar. Dan heb je dus de solisten, dat zijn de hoogspitaliën, de hoogste rang. Dan krijg je de ayuda, de solistas, dat zijn dus de, zeg maar wat in Nederland is, de plaatsvervangend solist. En dan heb je dus de toetispelers. Toen ik hier kwam, horen er ontzettend veel toetispelers. Dat noemen ze interinos. Die speelden bijna alles, maar die had je eigenlijk niet een contract als ambtenaar zijn. Dus dat was minder zekerheid. Ik vond het erg onrechtvaardig
Dus we zijn toen begonnen met om die interinos, die niet beambten worden, om daar toch een status van beambte te krijgen. En via proefspelen en via een medewerking van de gemeente is de stad ook weer gelukt. We hebben bijna geen interinos meer. Het mijnplaatsje Kerkrade was gedurende een volle maand omgetoverd in een cosmopolitisch centrum, waar muzici uit alle delen van de wereld waren samengekomen om deel te nemen aan het derde Wereldmuziekconcours. Dankzij de gulle gastvrijheid waarmee de Kerkradenaren hen omgaven, voelden de meeste toonkunstvertegenwoordigers zich al gauw thuis in hun vreemde omgeving. De eerste keer dat ik echt geraakt word door muziek was in het jaar 1962. Op het Wereldmuziekconcours in Kerkrade, waar de Koninklijke Harmonie van Thorn concerteerde aan een koers mee deed, onder leiding van Sef Pijpers. En mijn pap speelde met. Ik was toen wel al in de opleiding. Maar ik word met mijn mam in de tent, het was toen nog een tent. En ik ben er zo geraakt geworden door elementen uit muziek die heel beeldend geworden. Le Prelude van Liszt bijvoorbeeld. En nog steeds, als ik dat werk ook dirigeer, dan kom ik nog steeds op die plek terug. En dan gaat dat allemaal terug naar het verleden her. Ik heb toen daarna, want ik speelde toen ook nog een beetje blokfluit, heb ik dat geprobeerd om na te spelen, een aantal dingen. En die melodiekjes bleven mij bieden. En ik geloof dat dat een van de grootste dingen is geweest op die leeftijd, toen ik 11 was. Dat ik dus eigenlijk dacht van, ach, dat is iets geweldigs, muziek. Dat heeft me toen gepakt. Pas toen ik een instrument kreeg van de harmonie, een klarinet, ja, toen heb ik het geluk gehad dat ik een groot instrument kreeg en dat ik heel snel vooruit ging. En op hele korte tijd ook dat instrument al behoorlijk beheersje. En dat is wat een aspect dan van de uitdaging om iets te kunnen doen. Dus op zijn ene kant je een heel gevoel voor iets en dan even een drive. En de drive was wel, en dat is ook echt toons, om iets te betekenen, om iets te zien. En dat heeft altijd wel een rol gespeeld, die zelf bewijzen. Het beperkt me eigenlijk alleen maar tot hennep. Er komen hele kleine pietjes uit de hennep. Die hebben een wit puntje, een wit kiempje. En dat is wat we voeren, de plank voeren, die pakt dus dat hele kleine kiempje. En het gekke is een ding, ja, maar daar vind ik ze meestal de grootste met. Nou, ligt dat minder. Ja, jonge mensen bij een concertpodium. Ik heb het nooit meer teruggezien dit. In de beginjaren van dit programma ging de AVRO daarvoor naar de diverse muziekscholen, de conservatoria die ons land telden. En daar werden dan de opnamen gemaakt met leerlingen van die conservatoria. En toen dat in Maastricht gebeurde, toen zat daar in het Maastrichts Conservatoriumorkest Jan Kober, speelde daar klarinet. Toen wij een serie van deze programma's maakten een aantal jaren geleden met het Omroeporkest, toen zat daar als eerste klarinetist ene Jan Kober
En nu is dan de cirkel in feite rond. Nu stond hier voor het Promenadeorkest Jan Kober. Het is hard werken, geloof ik, hè? Als ik zo even naar je kijk tussendoor. Ja, inderdaad. Ja. Dat blijkt wel. Mensen denken misschien van, je gaat er even staan en je doet het even. Maar dat is eventjes zware arbeid. Dat is natuurlijk ook zo wel, maar het is toch werken. Het is wel zware arbeid. Ja, Ja. inderdaad. Ik vind nu toch echt dat je eventjes een papieren zakdoekje moet gebruiken. Dankjewel. Want anders dan spoelen we hier straks het spand uit, met z'n tweeën. Je bent op een gegeven ogenblik dus eerste of solo-clarinetist geworden bij het Residentieorkest. Maar die post heb je nu laten schieten. Ja, want je kunt toch niet de dirigerende clarinetist blijven. Je moet op een gegeven moment een keuze maken. Ja? Ja, je moet kiezen. Ja. Ik ben alleen blij dat ik die praktijk jarenlang mee heb gemaakt, want zodoende leer je ook de orkestenwereld van binnenuit kennen. Je leert de mentaliteit van orkestmuzici zijnde. En ja, ik heb er alleen maar prettige ervaringen mee opgedaan. Ja, ja. Maar ik heb inderdaad het hele klarinetspelen, behalve nog enkele kamermuziekdingen die ik doe, heb ik moeten laten schieten. Ja. Jan, wat ons betreft zou ik zeggen van, misschien dat wij je hier dan ook nog wel eens een keer terug zullen zien. Wat mij betreft erg graag. Ik wens je erg veel succes. Dank u wel. Tot kijk. Jan Kober. Daarna kreeg ik ontzettend veel uitnodigingen om heel veel gastdirecties te doen. Ik kwam toen in de wereld terecht. Ja, dat mich ook wel... Ik ken je de wereld, maar ik ken je niet het leven wat een dirigent heeft. En voornamelijk een gastdirigent heeft. Door steeds maar weer in andere orkesten voor overal ingezet. Op zich een goede leerschool, maar ik moest te veel doen. En de liep van het ene hotel naar het andere hotel, van de andere plaats. En ik kost dat niet, aan. Ik moest toch een vertrouwde plek hebben waar ik altijd toe kon komen. En... misschien heb ik dat nog steeds wel. Ja. En dus ik kost de hotelwereld en het bleef een rondje hangen. En uiteindelijk bood me dat op. Dat dacht ik, nee, dat wil ik toch ook niet. En toen heb ik een duidelijke keuze gemaakt om me alleen maar in de bluesmuziekwereld te begeven. En wat raakt dich nu aan het vol? Het toezien. Ja. Het toezien is voor mij hetzelfde hoe ik was, of ik nu in Leipzig was. Ik ben nu in Madrid. Maar ik moet altijd één ankerpuntje hebben. En dat raakt me. Omdat ik weet van mezelf dat ik altijd terug naar huis moet. En wil. Ja. Es el teatro, Teatro Casa del Campo. Ik denk dat ik later ook met Zwitser meespeel als professioneel orkest en ook die 10 jaar in Leipzig. Muzikaal gesproken ben ik toch gegroeid. Door al die ervaringen, ook met de harmonieorkesten, Thorn en Trebeek en toen ik misschien andere tekort. Maar menselijk gesproken had ik meer tijd nodig. Om bij mezelf toe te komen. Dus dat het niet alleen maar was, ik wil naar huis, maar dat ik ook mezelf een toets kon maken. In mezelf. En dat heeft heel veel jaren geduurd. Ik woonde toen in Beeldhoven. En dat was wel een rustplaats. In het gezin. Ja. En dat is mij toch wel vaker later nog opgebroken, dat ik toch eigenlijk niet genoeg inhoud kon geven aan mijn gezinsleven. Ik heb daar nooit de goede balans in kunnen vinden. En dat neem ik me nu nog wel kwalijk. Bom dia, gracias. Piano, clavinova, el arpa por aquí. Arpa por aquí, Y- metales.
Sí, trompas por aquí. Son 4 trompas. Perfecto. ¿Y qué más? 3 trombones, un tuba y trompetas. 3, 4, 3. 3 trompetas. Perfecto. Lo tengo Ya. claro, maestro. Muchas gracias. Si surge cualquier problema, lo miramos sobre Y la tenemos marcha. 2 tarimas por... 2 para el coro. Ya. ¿Vale? Ja. Gracias. Het is toch iedere keer weer met een koor werken is toch wel heel bijzonder. Ja. Dus toch veel meer, die presentie is toch wel echt veel meer nodig bij een koor. En, dus ik ben heel benieuwd wie het Spaanse koor hiermee omgaat met deze muziek. Ja. Want Stravinsky is natuurlijk voor hun wel een behoorlijke etappe die ze moeten nemen. Want Spanjaarden denken vaak aan alleen maar het lyrische aspect van de muziek. En dit is natuurlijk ook wel echt heel erg ritmisch vaak. Maar het is een professioneel koor, dus ik ben zeer benieuwd wat ze daar al aan gedaan hebben. Het is zo ontzettend goed geschreven. De muziek kent ze ook ontroerd weer alleen maar van het lezen van een partituur. En daarom staat ook op het programma Bach. En Bach is ook zo'n componist geweest. Alleen maar door de partituur lezen kreeg ze enorme emotie. Hoe knap dat het gemaakt is. En dat is met Stravinsky ook het geval. Zeker omdat het in de 2 dagen voor Palmzondag is de Psalmensymfonie in de kathedraal van Almudena. De belangrijkste kerk in Madrid is dat toch wel een unicum. Dus dat is wel een heel dankbare opgave vandaag met die eerste repetitie. Bienvenido. Buenos días, me alegro mucho esta cooperación con el coro de Orcam. Y segundo, a los músicos que tocan ayer el concierto, muchísimas gracias. Es un concierto muy bien, son muy contentos y es un buena cruza por este viernes. Op de eerste repetitie heb ik een toespraak gehoord door alle muzikanten. En wat me al opgevallen was, ook in een eerdere periode, is dat ze slecht het verschil kennen tussen traditie en gewoontes. En traditie is heel groot, daar kunnen ze iets op bouwen. Maar gewoontes, dat zijn vaak dingen die niet alleen maar positief zijn. En ze verdedigen zich te vaak door alles wat ze deden terug te brengen op gewoontes. We hebben toch altijd na een uur hebben we een kwartier pauze. Of we hebben een repetitie maar zo lang. En het mag maar die dag zijn. En dat hebben ze ontzettend snel van me overgenomen. Dat ieder muziekwerk een eigen karakter heeft en de werkwijze ook anders kan zijn. Dus er is een veel grotere flexibiliteit. Maar doordat ik hun ook deel heb gemaakt van hoe ik erover denk, kreeg ik automatisch een draagkracht en ook een samenwerking met hun. Sie hebben mich letterlijk gezegd in de gesprekken met muzikanten. Du bist de eerste muzikant die voor ons komt. En niet immers die zichzelf door wil verrijken. Of dat er kerst gebruikt om verder op te komen. En zo voel ik dat ook. Para el coro, el número
a la número 10, por favor, altos y bajos, compensar un poco este grande intervalo. Compensar un poco más balanza. Primera nota un poco más, el octavo un poco menos. Suena muy bien con una pequeña banda. Muy bien, y es no problema. Zo'n beurtje zou je wel eens handig zijn voor mij. Kom ik aan meer viswater. Een liekwaal of de hengeltop ook iets wegheid van een dirigeerstok, maar het heeft hier toch wel een andere functie. Nee, het enige is, als het kijkt naar de actie en de reactie, dat hebben ze natuurlijk met dirigeren ook. Het is een wisselwerking wat zich aangeboren wordt en wie ze er dan voor de rest met omgeeft, wie ze dat oppakt. En dan toch ook proberen van de andere kant om het klimaat zo te maken dat de vis kan gaan bieden. Net zoals ze bij muziek ook een klimaat maakt waardoor muzikanten kunnen spelen. Dat is misschien wel hetzelfde. Alleen met vissen moesten nog meer geduld hebben dan met muzikanten. Ja. En dat is het vreemde, dat de mensen die mij goed kennen, die begrijpen niet dat ik kan gaan vissen. Die denken dat ik er geen geduld voor heb. Goedemorgen allemaal, goed dat je er zit. Op eerste plaats moet ik excuseren mijn stomheid te begeven. Het wordt voor u dus een heel rustige repetitie. Voor de rest hebben we enorm veel pech. In de basisschool in Thorn is het COVID-virus heel erg heftig. En daarvoor zijn heel veel mensen afwezig vandaag. Je ziet bepaalde families van een bepaalde leeftijd, die moeten dus in quarantaine. Dus dat is eigenlijk een typisch begin van dit jaar. Maar goed, we gaan ervan maken wat er van te maken is vandaag. Maar daar zitten we de hele morgen al een beetje tegenaan te hikken van een poem in de bassen. Is er 1 of 2 die hebben het veel gestudeerd deze week? Amuseer eens op. Dit kan toch aangestreken worden? Dat kent je toch allemaal? Gesproken heel goed. Ja? Dat ging prima dat begin. Mijn God! Het is alleen maar erger. Als het zo doorgaat, moet ik aan Fik Richards vragen dat er toch nog gaat studeren. Toen de contrabas. Ik weet dat is een hele grote stap, hè, maar... Wat verdomme, dan gaat het in de huur, die gaat het goed. Nou. Waar is het? Als je toch weer voor die eigen dorpje komt, dan is het toch wel
ja, de sociale bandje, betrokkenheid bij het orkest was heel sterk voor ons. En dat hij nou een doel. En als die bokken van Thorn een doel hebben, dan willen ze het ook weten. Dan gaan ze ervoor. We zijn toch op die begonnen, ook met kleine groepen te repeteren. En nu langzaam komen die eerste toetie-repetities op gang. Ja, en dat is natuurlijk heerlijk dat ze met elkaar weer kunnen spelen. Want je merkt dat ze dat toch wel voor een bepaalde tijd gemist hebben. 3 en 1. Ritmisch is het niet correct. Da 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 da. Luister je. Ja, maar nee, kijk, als ze dan een moeilijke greep hebt, dan moet ze net daarvoor een steunpunt zoeken, zodat die greep niet opvindt. Dus da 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 ja die da. Bijvoorbeeld als ze net daarvoor da da die da, zo'n accentje gerust. Da da die ja die da da die ja die. Dan leidt ze het af van de lastige sprong. Ja, eindelijk een achtste. 7, 8, 1, 2, die. Ja, ongeveer. En dan kun je gewoon met door, de laatste paar maanden. Dat is Pok op je mossel, met opmaat. Ja. 3, ja. Nou, we zijn weer een beetje opgeschoten vandaag. Blijf eraan weer een keer aan studeren, want dat zijn geen gemakkelijke noten. En de rest doen we op de repetitie op zondag morgen. Nou, iedereen bedankt, blijf gezond, hè. En tot de volgende week. Ja, hier even, koffer pakken. Dus ik vlieg van naar Madrid her en dan dinsdag een nieuw concert in Madrid. Morgen generale repetitie. Hoy es un día duro, de mucho trabajo. Sí. Ik heb geleerd in die 2 jaar dat het heel belangrijk is, de relaties naar bepaalde instellingen. En de Senaat is neven de gemeente, is de Senaat het allerhoogste gremium in Spanje. En de president van de Senaat, Señor Gil, bleek dus een clarinetist te zijn. Ja, en dan is het liedje natuurlijk al heel direct dichtbij en dat er altijd in een harmonieorkest aangespeeld. Usted y yo tenemos que tratarle bien. Tocamos un dueto. Cuando quiera. Seguramente sea el fin de su carrera, tocar conmigo. Ja, dat zo iemand van die statuur, dat nog steeds kunt waarderen. Hoe er vandaan komt, wat er geworden is, want het is op één na de hoogste man van heel Spanje. En nou, dat was een heel prettig gesprek en het resultaat is dat het orkest is wat dus op de Dag van Europa het concert geeft namens de Senaat. Gracias. Muy bien, maestro. Por última vez. Nos veremos estos días, si tiene que venir algo. Dat is van Spanje ook bekend. De kind nooit aan het begin van een gesprek iets afdwingen. Dus zeggen ze van dit is dit en dit is dit. En hier is soms iets meer, niet politiek spel nodig, maar wel iets van een bepaalde massage nodig, zodat ze ergens toch dat bereikt zoals ze eigenlijk wil. Aquí es un buen sitio, pero no por su público. Zo.
Stijn is wel een van de jongste generatie natuurlijk. En die heeft een soort spoedcursus gedaan. En die heeft er op hele korte tijd dus dit gerealiseerd. Joh. Ja, hij zal zich heel goed gewoon ontwikkelen, heb ik de verwachting. Ik heb er wel hoge verwachtingen van Stijn. Zie je wie de streken zijn? Dus de streken zijn, dit zijn A-streken. Papam, papam. Dus dat is echt papam, papam. Dus die 16 moet heel erg betoond worden. Omdat het een A-streek is. Pap, papam. Zo is het. Kijk weer. A-streek. En opstreek. Dus het is niet alleen maar de dirigent, zoals dat heel vroeger was, de echt heel autoritair. Of een dictator meneer zei van zo en zal het moeten. Nee, nu is het veel meer het samen gewoon in die communicatie. En als ze dat probeer ik hem ook allemaal met alle studenten mee te geven. Als ze uit de muziek spreekt, ja, dan spreekt ze eigenlijk niet over uit zichzelf van ik wil dit of ik wil dat, wat ze vaak hoort. Nee, de muziek wil dit. En als ze dat kunnen bijbrengen, dan komt je boodschap op een andere manier binnen en krijg je ook veel meer medewerking. Als je iets zacht wil hebben, dan moet ze niet gewoon schreeuwen. Of als je iets heel fel wil hebben, dan zullen ze ook niet dat op een heel gezapige manier moeten zeggen. Dus de karakterisering en dat laten zien. Ja, want als ze spreekt op een repetitie tegen de muzikanten en ze krijgen dat vaker te horen en op een andere manier. En dan hebben ze een gebarentaal bij je, dan volstuit in een concert die gebarentaal. Want dat hebben ze geleerd in die repetities. Dus het is niet een lesje wat ze opzeggen op een concours of op een concert, maar er ontstuit wezenlijk iets anders omdat de dirigent via zijn gebarentaal, zijn lichaamstaal, op dat moment nog heel veel kan toevoegen. Wat ze straks opmerkte was heel goed. Als ze nu dan vervolgens, als ze weer gaan spelen, moest ze wel goed luisteren of het ook gebeurt. Ja. Want toen volgens gaat, en daar had ze gelijk in, alleen moest het er nou altijd wel weer goed luisteren. Gebeurt het ook? Anders is die opmerking voor niks geweest. Begrijp ze? En dat was wel in de eerste maand als Joey speelt, dan is de begeleiding inderdaad zacht genoeg. Maar op het moment dat Rommel speelt, in de tweede stum, maken ze te snel crescendo. Ja? Dat stuit er ook wel crescendo, maar dat moet onder de hobo blijven. Want hij heeft een lagere ligging. Dus dat moet dan eigenlijk altijd nog meer overdreven worden, zodat hij altijd met zijn tweede hobo's door hoorbaar is. Ja, doe dat nog een keer. En nauwelijks beweging maken. Het is zo langzaam dat ze ook de beweging heel langzaam moet zien. Dat lezen ze van zich af. Ik merk, als het er niet uitkomt, dan zit er ergens een barrière tussen wat ze voelen en wat ze kunnen laten zien. En dat kan soms een heel simpel iets zijn, zoals ik net bij Stijn ook weer, dat ze in de stek op een bepaalde manier vast, dat er altijd dezelfde beweging moet maken, want hij gebruikt zijn pols niet. Dat is een klein aspect. Dus er zit ergens een barrière, dat er iets heel precies wil aangeven, dan moet ze dat klein houden, uit de pols. Maar Stijn heeft de stek altijd op zich gericht. Dus het beweegt je pols niet. Variatie D. Niet terug daar, dames. Contact met de contrabassen. Nu in die wisseling van de tempo wordt contact met hun juist wordt. Het is belangrijk die eigenheid van de dirigent. Hij moet zichzelf in zijn persoonlijkheid moet er met mensen communiceren in muziek. Ja, en dat is niet een onderwijzend aspect, geen educatief aspect. Hij moet ook laten voelen wat hij voelt in de muziek en wie er dat dan op die manier overbrengt. Ja, dat is eigenlijk het proces van dirigeren.
er zijn momenten dat ze vaak, juist doordat ze afgeschakeld hebben, een nieuw zicht kunnen krijgen op iets wat ze eigenlijk heel debielig, maar toch niet direct wat ze aan gedacht hebben. En dat ontstuit bij mij ook wel eens onder het vissen. Joh. Sommige dingen komen in één keer op en dan denk je, ja, die zijn toch eigenlijk veel eenvoudiger of die zijn toch eigenlijk zo of dit of dit. Dan kan je beter dit en dit doen. Dat komt er toch wel op, joh. Maar ik moet zeggen, dat is toch meestal na een bepaalde tijd. Als het beneden door niet wilt en ze willen niet bieden, dan komen dat soort dingen maar naar boven. Ingang genodigden, ingang artiesten. Zo. Oh, dat hebben ze goed geregeld. Nee, Ja, zal ik ik ben zo benieuwd hoe het in Spanje gaat. Ja. Ik zou daar zo graag een kijkje willen nemen. Hoe je daar... Ja. Ik zou het heerlijk vinden om eens even te kijken hoe dat... Nee. En ik zie je ook dat je... Hey, hallo. Piet. Hoi, daar gaan we. Ik ben alleen maar zijn spullen gelopen. Ik zal je even die lopen. Ja, loop eens. Nou, dat was leuk. De Duitse jongen, die klarinet speelt. Mijn tas ben naar binnen gedragen. Dat ging lopen. En we hebben het niet gelaten. Ja, dat ben ik ook niet. Hier is er, Janne. Janne, hier is er. Moest er niks uit hand geven? Nee. Dat heb ik het moeilijk. Wacht, die partijenkindje. Ah, dat is het. Ja. Fijn, dankjewel. Hè. Dat wordt me ook wel eens verweten. Dat ik veel meer hij moet uitpakken. En veel meer voor mezelf reclame moest maken. Maar ik heb daar helemaal niks mee. Dus zult me ook niet op Facebook vinden of wat. Helemaal niet. De kind zich wel op een schouderklopje geven. Want het is steeds wel voor het volgende. En dat moet ook wel goed zijn. En die vorm van tevredenheid had ik niet misschien meer moeten geven, joh. Dat zou kunnen. Warm applaus voor Fons Pressman, Jan Kober en de koning. Het liep wel een soort verslaving, maar zo heb ik het zelf niet gevoeld. Kijk, als ze van die hobby geen beroep maakt, dan vult ze het niet zo. Ik heb tot op heden in mijn leven nog nooit het idee gedacht dat ik moet werken. En nu vroeg ik me af en toe eens, wie kan zich het allemaal volhouden? De B70 en de Duits nog zo ontzettend vol. En de reis nog vol. Maar
Nu is Madrid voor mij een zwaartepunt, waar ik weer heel nieuwe aspecten kreeg, omdat ze chefdirigent was. Dat verrijkt je. Maar nu is in de harmonieorkesten, Toorn en IJsden, is eigenlijk voor mij ontspanning. En nu is vaak ook de derde helft van de repetitie is voor mij op beide plaatsen ook ontzettend belangrijk geworden. Om het sociale contact met mensen, de vriendschappen die ze opduist. En daar leef ik geloof ik in het verleden wel vaker omheen. Jan, ik hoor toch niet hè, met de Nee, helemaal niet hoor. Fantastisch Jan. Ja, jij ook hoor. Ja, bravo. fijn. Ook voor jou. Nee. Dus, bravo. samen hè, ik bedoel dat is geweldig. Ja, absoluut. Het is fijn dat dit weer kan. Ja, absoluut. En volle bak. Dus ja, dat is altijd heel fijn. Ja. Nee, grote complimenten, heel tof. Maar er was toen zo'n ontzettende cultuur in Tilburg, dat is niet normaal. Dat was echt een klarinetklasse, hè? Mijn man kleert mij soms nu nog. Vertel mij, ik weet van het dat niet, hij dan hè? op vrijdag, dan gingen wij op donderdagavond stappen en dan tot 4 uur. Dan zei ik om 2, nee, ik moet naar huis, want ik moet morgen vroeg spelen, dan had ik repetitie. En dan zegt Louis zegt nu nog tegen man, nee, Marieke zat eronder hoor, bij die koper. Die moest gewoon naar huis om te repeteren, ja, hè? maar de vrijdag, dat was dus altijd de HAVA-dag, hè? Ja. Was soms een repetitie van het Half orkest. 10. Dan was het mijn opvatting is gevormd door enorm veel ervaring. Want we hebben in eerdere dirigentencarrière hebben ze bepaalde stadiums zitten. Eerst wil ze gaan dirigeren, vervolgens wil ze die bewijzen als dirigent. Dan gaat ze die specialiseren in een bepaalde tak, iets meer klankgericht, iets meer technisch gericht of wat ook. Maar uiteindelijk is het eerste stadium, dat is er de bus voor de muzikanten en voor de muziek. En ik ben sinds de laatste jaren steeds meer tot die kern gekomen dat in de componist het allerbelangrijkste is. En die moesten vertalen, die moesten leren lezen. En dan kreeg ze het begrip, hoe brengt ze het over? En als ze dat op een manier kunt doen dat het kern heeft, dat iedereen begrijpt van, dat is een waarheid. Is het niet de waarheid, maar een waarheid. Als ze er consequent in was, dan neemt ze de muzikanten met en die laten zich metnemen. Ik heb nu toch in die 2 jaar gemerkt dat de belasting van reizen, de combinatie met Madrid erg vol werk is. Dus ik beëindig nu in ieder geval de taak conservatorium. Met betrekking tot de harmonieorkesten, Toorn en IJsden zal ik toch ook wel gedwongen worden om een keuze te gaan maken. Of ik dat überhaupt nog blijf doen. Ja, het zijn natuurlijk wel mijn wortels en mijn roots. Dus daar neemt ze niet makkelijk afscheid van. Een belangrijke rol speelt hierbij dat ik nu toch wat meer een appel kreeg van mijn kinderen om ook met de kleinkinderen bezig te zijn. En dat is ja, van mij toch in een nieuwe wereld. En ik geloof dat ik aan die roep moet ik voldoen. Ja. Dus ik zal proberen om ook tot veel meer tijd voor te maken dat ik de inhaalslag toch nog kan gaan maken. Ik ben nu maar opa Toorn en ik hoop toch iets verder te komen dan opa Toorn. Ja. Dat ze ook weten wie heet.
Maar dat heeft consequenties voor mijn beroepsoefening die ik op dit moment doe. Maar zanger ken ik niet. Onder het vissen had ze altijd wel verhalen. Dan vond ik het leuk om met z'n tweeën te gaan vissen. Maar ja, al 3 visvrienden die overleden zijn. Ja. En niet oud geworden. En een half jaar geleden zat Jos hier nog neven mee aan dood te vissen. Op die plek. Ja.